SV Venray startte begin juni met het project Hart Veilig Voetballen. De eerste reanimatie- en AED-cursussen gingen onlangs van start. En wat is de aanleiding voor dit project? Ja, afgelopen seizoen heeft er een jonge jongen een hartstilstand gekregen op het veld. En gelukkig heeft hij het overleefd. Het was alleen zo dat we binnen de club daar niet een protocol voor hadden hoe daarmee om te gaan. En ja, naar aanleiding van dit incident hebben we als club gezegd, dat mag nooit meer gebeuren. Laten we ervoor zorgen dat wij altijd getrainde mensen hebben die weten hoe ze moeten reanimeren. Die langs het veld staan of in de buurt zijn. Ja, we hebben als exacte doelstelling als SV Venray dat er tenminste drie mensen per team getraind zijn en die weten wat ze moeten doen in het geval van een hartstilstand, dat ze kunnen herkennen, maar dat ze vervolgens ook kunnen handelen. Want die eerste paar minuten die zijn echt cruciaal als het gebeurt. Ja goed, en als je heel veel mensen hebt die getraind zijn, heb je een grotere kans tot overleven. Hier zitten bijvoorbeeld 8 mensen van Heren 1. Er zijn er 8 uit een team die getraind zijn. En vervolgens hopen we dat natuurlijk ook bij de andere teams te gaan realiseren. Een van de cursisten is Venray 1 aanvoerder Stijn Brinkman. En waarom doet u hier aan mee? Omdat ik sowieso nog niet bekend was met reanimeren. Dus ik vond het sowieso wel goed om daar meer over te weten te komen. En dan mocht het ooit een keer voorkomen om te weten hoe ik moet handelen. Dus puur persoonlijk vind ik dat gewoon goed. Wat ik zeg, ik denk vanuit het team en vanuit de club is het mooi om dit project te steunen. Dus dat doen wij met ons elftal. Hoe reageerde precies het team? Ja, eigenlijk supergoed. Er werd gelijk super enthousiast gereageerd voor de jongens die hierbij aanwezig konden zijn. Ik denk dat we met een mooi aantal hier ook bij aanwezig kunnen zijn. Dat we een mooie start maken voor het hele project. Om het zo ver mogelijk bij de hele club uit te gaan rollen. We zijn vandaag met een mooie opkomst gekomen vanuit Venray 1. Maar ik heb ook begrepen dat het doel is om zoveel mogelijk spelers van senioren, maar ook van de jeugd hierbij aan te laten sluiten. En ik denk dat we met Venray 1 een nieuwe mooie start maken. Onze doelstelling is dat er zowel bij onze leden, maar bij iedereen in de club een stuk bewustwording komt voor het project. En dat ze ermee bezig zijn en dat ze erover nadenken om wellicht die cursus te gaan volgen. En ik denk dat het daar vooral om te doen is. Zou je ook anderen dit willen aanraden? Ja, ik denk dat het voor iedereen goed is om zo'n cursus te volgen. Want een hartstilstand gebeurt natuurlijk op het moment dat... het kan overal en altijd gebeuren. En op dat moment wil je zoveel mogelijk mensen eromheen hebben die kunnen handelen. Dus ja, dat zou ik zeker willen. En het kost 2,5 uur van je avond. En je hebt in principe een cursus afgerond waarin je dit mag doen. Dus ik zou dat zeker aanraden, ja. Iedereen die in de gemeente Venray dit wil, die moet zich gewoon, die kan deze cursus ook krijgen. Niet zozeer bij SV Venray, maar via Hart voor Hart is het mogelijk om gewoon getraind te worden. En het mooie hiervan is ook, dat zeggen we ook altijd, hier krijgen ze nu een cursus. Ze weten hoe ze moeten acteren op het voetbalveld. Dus als daar iets gebeurt, maar ze nemen die kennis natuurlijk ook mee naar huis. Dus thuis zijn ze ook meteen een stukje veiligheid, creëren een stukje veiligheid voor hun omgeving.